Hallo! Welkom bij Flypraat. Dit keer giet of verkeer, want ik heb hier Ruby zelf. Hey! Ik zit nog meer Ruby's op Helly. Maar eerst moet ik net nog heen rijden, want ons is nog steeds illegaal. Dus ik ga nou naar het gemeentehuis. Yeah. Ik kwam mijn rijbewijs ophalen. Ja, dank u wel. Nou jongens, got it. Wat een beauty. We zijn hier nu bij Verkeerseducatiecentrum Drachten. En ik ben hier met Klaas. Hoi. En wat zijn wij hier doen? Nou, wij gaan straks de baan even op. Ik wil hier even remmen met deze auto. Met verschillende snelheden. Dat is even ervaren kist wat er gebeurt als je eens een keer plotseling op je remsteen was. Dus ik ben de vies spannend. Ja. In de vartkak. Let's go. Dus vooral de ronde komt gewoon deze kant terug. Die moeten we gewoon niet doen, ja? Weer de snelheid een beetje onder te houden. Oké. En de eerste boven is tot die mast. Nou wordt het spannend. Nu komt de hel. Ah, wat eng. Nee! Wow! Wow! Ik ben echt volle binnen. Guys, nou hast nog kijkt vandaan hoe het is als automobilist, hè, dat die auto begint te glitchen, dat is best wel lang wordt voor een stilstist. Je bent maar te snappen dat een auto, hoe dan ook, dat het wat langer te worden en dat de bestuurders ook vaak wel eens net opzetten te hebben. We zijn hier in Burgen bij de Arke en Jesselijk together maar ben het verkeer regelen. Yes! Kom maar, klaar over 10. Hey! Nou ja, lees maar. Er komt nu een auto om bijvoorbeeld en dan eerst op het dik staan. Dan is ik klaar en dat het kinderzijt zie over en dan gaan we samen hier op de dik staan. Cool! En wat ik dan? En dan ren ik zo. En dan ben ik veilig onder de oerkant. Oké. En hoe vaak doe je dit nou dan? De ene week had de ene klas met klaar over je en de andere week met de andere klas. Oh. Nou, ik heb dus correct. Wie riep die zelf? En ik heb al een paar keer rijden in de auto. Maar ik heb één nachtmerrie. En dat is een voertuig met sirenes. En 3 keer hier, wat er gebeurde, 5 seconden toen ik voor het eerst op het dik zie het. Dat is just now. Hallo mevrouw. Die mevrouw heeft gewoon geen idee dat dit de eerste keer is dat ik zonder rijinstructeur. En wie is de sirene? Waar is die? Oh nee, dit is echt letterlijk mijn nachtmerrie. Nee! Nee! Komt er echt wat op? Oh nee! Ik ga hierin. Nee, de mooiste in. De mooiste in. Trorri. Ik maak wel een rondje. Ja, de mooiste een rondje, mooiste. Trorri. Oh, hij gaat Oké, gelukkig. Oh, wat een hel! Dat is letterlijk mijn nachtmerrie. Ik zei dat juist nog tegen men, dat ik het echt heel eng vind als er niet komt van een sirene. En dan komt er gewoon letterlijk de eerste keer dat ik riet, komt er iets van een sirene. Wat een grap. Nou, hierin. Oké. Dan ben je veilig. Net. Oh. Nee! Oké. Dan ben je veilig. Zo. Help. En ik wil een keer wat bedrijf mooi maken. Maar juist nog staan we daar en dan gaan we hier. Juist in januari volgens mij kwamen je 2 jongeren trouwens heen fietsen toen wij staan. En middags daar kregen een vrouw van Maaike Oer. Toen zei hij nee en die vrouw fietste gewoon terug. Ja, dan rijdt er een oma door ons heen als wij staan. Of jongeren. Dus vooral oma's en jongeren, dat zijn Ja. de probleemgroepen. Ja. Is het dit leuk om te doen, of net? Ja. En waarom is het leuk dan? Nou, dat ik hoor een beetje kan helpen. Yes, wat een nobele daad doe je eigenlijk.
wij hier op Instagram ooit vregen hoe vind je een squalata matten en hoe je een squalata ging. Nou, Rikstvisser laagstreepje gaat 10 kilometer op de elektrische fiets. Faudo.bouwjes die gaat zo'n een heel kilometer op de fiets. Laagstreepje Hilco laagstreepje die gaat 13 kilometer op de fiets. Maar als ze willen, die gaat rennend. Weet net hoe 4. En Tigo laagstreepje Draaisma 69 die gaat op de fiets naar Bolzit. Rond de zon, dat 6 kilometer leeuwen. Nou, oké. Dat komt straks oorien. Op het moment dat ik stap erop, dan geven we eigenlijk een soort panieksituatie in scène zetten om eens te zien wat er gebeurt met die auto. Oké. Ja, en dan komt het vanzelf achter, ligt er helemaal in net los. Oké. Nou, dit is echt... Dit is een hel! Wat nood Dan was. even ter herinnering, als ik stap erop, rem en koppeling in slaan. Gewoon compleet naar beneden kleunen. Yes? Ja, Succes. 40 kilometer per uur. 40 kilometer per uur. Nee. Wow! Volledig kwijtrekkers. Ik denk gewoon een 360. Hoe vond je het? Heel leuk en spannend, maar ik heb er wel wat van geleerd. Dus dat is, dat is dat. Dus op het moment dat de oorien komt, sowieso als automobilist hou rekening met de band in de stritten. En voor de band succes wel, denk erom dat er overal een auto komen kan. West ik just, west ik bijkomst, zorg eerst even goed uit, varster, vatdoekst, want het haast een geiskel wil zien, dat het wel eens wat led wezen kan. Klaar. Over! Dan weer dit het weer voor deze week. Vergeet net te liken en abonneren. En dan zien we je de volgende keer. Doei! Sluiten.